Ja, goedemorgen iedereen, broeders, zusters, vrienden en bezoekers in ons midden. Mogen de Heer ons zegenen als we samen zijn woord bekijken vanmorgen. En als u een Bijbel bij u heeft, ik hoop van wel, wilt u 1 Korinthe 2 openen. Dat gedeelte dat broeder Lucas net voor ons voorgelezen heeft. We willen van morgen de versen 10 tot en met 16 bekijken van hoofdstuk 2. En ik nodig iedereen uit om samen met mij te luisteren naar wat God tot ons vanuit dit gedeelte te zeggen heeft. Ik ga vanmorgen met een vraag beginnen. Wat is de mens? Nu, er zijn mensen genoeg die een antwoord op die vraag willen geven. Sommigen zeggen bijvoorbeeld, de mens is een toevallige ophoping van atomen. Anderen zouden misschien de uitdrukking een hoog ontwikkeld dier gebruiken. Nog anderen, de mens is een veredelde aap. Mensen vanuit de industrie zouden eerder iets zeggen zoals de mens is een eenheid van efficiëntie. Hoeveel productie kan hij voortbrengen? Wel, natuurlijk, om een antwoord op die vraag te zoeken, kan evangelische christenen die de naam waard zijn, die vraag bij de Bijbel brengen. Wat zegt de Bijbel? Wat leert de Bijbel? En welk antwoord vinden wij in Gods woord over die vraag? Wat is de mens nu? De mens is een schepsel van God. Dat is duidelijk vanaf het begin van de Bijbel. En hij wordt gemaakt om God te verheerlijken en van hem te genieten voor alle eeuwigheid. En er is een bekende predikant nu met pensioen. Heeft ooit gezegd, God wordt het meest verheerlijkt als zijn kinderen hun hoogste plezier, hun hoogste vreugde, hun hoogste genot in hem vinden. Dat hij boven alles staat. Dat hem willen wij hebben boven alles en iedereen. De mens is een schepsel van God. Hij is gemaakt door God dus, en ten behoeve van God, om God te dienen, om hem te volgen. Maar dan komt er nog een vraag bij, hoe weet de mens wat de wil van God is? Het is één ding te zeggen, ja, wij willen God dienen, wij willen hem verheerlijken, we willen hem aanbidden. Wel en goed, maar wat wil hij van ons? Hoe doen we dat? Zo, hoe weten we dan de wil van God? Wel, door openbaring van boven. Wij als mensen, wij kunnen niets weten over God, tenzij God zelf iets aan ons openbaart. We weten vanuit de Bijbel dat God dat wel gedaan heeft. Maar als hij dat nooit gedaan had, dan zouden we niets over hem weten. We zouden volledig in de donker gebleven zijn. Openbaring van boven. Dat is de titel van de boodschap van morgen. Paulus gebruikt dat werkwoord openbaring in vers 10 van 1 Korinthe 2. Aan ons echter heeft God het geopenbaard door zijn geest. Kom straks terug tot dat vers uiteraard. Maar het even noodzakelijk om een klein beetje context hier te geven. Vanaf hoofdstuk 1 en vers 10 tot het einde van hoofdstuk 4 pakt Paulus één onderwerp aan. Er was ruzie onder de Corinthiërs, verdeeldheid was ontstaan. En dat om de vraag, wie was de beste predikant onder hen? Was dat Paulus, was het Apollos, was dat Kefas, dat wil zeggen Petrus?
Voor zijn andere partij stelde zich op voor Christus. Dat lezen wij in hoofdstuk 1 en vers 12 en de versen die daarop volgende. Nu Paulus in de versen die volgen, de gedeeltes, hij probeert hen wijs te maken dat ze verkeerd bezig waren, omdat zij alles oordeelden en alles bekeken naar de wijsheid van deze wereld. En er was verdeeldheid ontstaan. Ze zaten echt in de soep van verdeeldheid over verschillende predikanten. En Paulus geeft hen de oplossing in deze gedeeltes, het einde van hoofdstuk 1 door hoofdstuk 2 en 3 en een beetje verder. Hij moest dat aanpakken. De wijsheid van God is de oplossing van dat probleem. Met andere woorden, leer om de dingen te bekijken zoals God die bekijkt. Je komt niet direct op alle antwoorden, maar als je echt bezig bent met dat proces, zal de Heer je helpen. En dat is wat Paulus hier aan de Corinthiërs wil zeggen. Jullie bekijken het verkeerd. Nu, ik heb ook verschillende keer in de afgelopen weken gezegd, de wijsheid van deze wereld, het heeft zijn nut, het heeft zijn plaats. Als we in de problemen zitten met technologie bijvoorbeeld, zijn wij blij dat er mensen zijn die ons kunnen helpen om computers en toestellen en machines te kunnen herstellen. Mensen die een opleiding gevolgd hebben om in de gezondheidszorg te werken of in het onderwijs of in een of andere sector van de industrie. Wereldse wijsheid heeft zijn nut op zijn plaats. Maar het brengt ons nooit tot God. Het brengt ons niet naar de hemel. Paulus wil dat echt benadrukken. En hij speelt twee dingen hier uit in deze hoofdstukken. De wijsheid van de mens en de wijsheid van God. En het is Gods wijsheid. Dat is de oplossing, zegt Paulus. Zoek naar wat hij wil. Zoek naar zijn manier van leven en handelen en doen. Dat geldt voor alle aspecten van het leven. Maar het gaat om wat God openbaart. We kunnen vanuit onszelf niets weten over God. Het moet van boven komen. Nu, mijn eerste punt van morgen gaat om de oorsprong van openbaring. De oorsprong. Ik lees hier opnieuw vers 10 en vers 11 voor. Paulus schrijft hier: aan ons echter heeft God het geopenbaard door zijn geest. De geest immers onderzoekt alle dingen, zelfs de diepten van God. Want wie van de mensen kent de dingen van de mens, dan de geest van de mens die in hem is? Zo kent ook niemand de dingen van God, dan de geest van God. Wat leren wij hier? Wat schrijft Paulus aan de Corinthiërs? Wel, de Heere God zelf is de bron van alle volmaaktheden. Alles wat God is, alles wat hij doet, hij is zelf de bron daarvan. Theologen gebruiken een uitdrukking, de eigenschappen van God. En ze gebruiken ook een andere woord voor die dingen. De volmaaktheden van God. Nu, een eigenschap van God, wel, dat zijn dingen zoals zijn heiligheid, zijn soevereiniteit, zijn almacht, zijn eeuwige natuur, zijn barmhartigheid, zijn liefde, zijn langmoedigheid. Zijn prachtige boek, De Eigenschappen van God, geschreven, geloof door een Schotse predikant, is nu overleden, maar Arthur Pink was zijn naam. Prachtig boek, gewoon over het karakter van God. Wie is God?
het is niet voor niets dat theologen ook zijn eigenschappen volmaaktheden noemen. God is volmaakt in alles. Volmaakt in zijn heiligheid, volmaakt in zijn liefde, volmaakt in zijn genade, volmaakt in zijn barmhartigheid, volmaakt in zijn langmoedigheid, enzovoort, enzovoort. Enkel de Heere kent deze dingen. Nu, Paulus begint met de woorden aan ons. Aan ons echter heeft God het geopenbaard door zijn geest. Nu natuurlijk, ik mag hier vers 10 niet wegscheuren van vers 9. Oké, dat hebben we vorige keer bekeken. Maar in vers 9 had hij het over de dingen die God heeft voor diegenen die hem liefhebben. Maar mensen beseften het niet. Waarom niet? Het werd niet aan hen geopenbaard. Maar het is zoals geschreven staat, verwijzing naar Jesaja 64, wat geen oog heeft gezien, geen oor heeft gehoord en in geen mensenhart is opgekomen, dat is wat God bereid heeft voor hen die hem liefhebben. En heeft al geschreven over de leiders van deze wereld, maar ook andere ongelovigen die dat niet gesnapt hebben, waarom het werd niet aan hen geopenbaard. Maar nu contrast vanaf vers 10, ons gedeelte van aan ons echter, heeft God het geopenbaard. Naar alle waarschijnlijkheid verwijst Paulus hier met de woorden ons. Hij bedoelt zichzelf en de andere apostelen en de profeten. Het fundament van de gemeente. Gebouwd op de hoeksteen van Christus uiteraard. Alles wat wij weten over God, alles wat we kunnen over hem leren, dat werd vroeger in het verleden eerst aan de profeten gegeven in het Oude Testament, aan de apostelen in de tijdperk van het Nieuwe Testament. Wij vertrouwen op hun getuigenis, wat zij gezegd hebben aan ons. Dat lijkt de meest logische verklaring van wat hier wordt geschreven door aan ons echte heeft God het geopenbaard. Door zijn geest. En de geest doet heel indrukwekkende dingen. We lezen hier de geest onderzoekt alle dingen, zelfs de diepten van God. Wat leren we daar? Wel, de Heilige Geest is een persoon. Hij onderzoekt, dat is een menselijke activiteit om iets te onderzoeken. Maar laat ons even stilstaan bij wat hij ook onderzoekt. Wel, alle dingen, dat is heel wat op zich. Stel voor dat u de capaciteit had om alle dingen te onderzoeken. Alles wat er is te weten. Jawel. Alles vanuit de ganse wereld, van alle 6 continenten, vanuit alle landen, vanuit alle culturen, alle steden en dorpen, alle samenleving, alle mensen. En u kunt dat helemaal zien en analyseren op een rij. Ja. Dat zou heel wat zijn, hè? Dat is fantastisch. De geest doet dat. En nog meer. Nog meer. Aan het einde. Zelfs de diepten van God. Oei, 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 nu worden we ambitieus. Dit wezen, ik zeg dat met eerbied, onderzoekt alle dingen. En zelfs de diepten van God. Oei, oei, oei. Het kan niet anders zijn. De Heilige Geest is God. Dat kan niet anders. Hij doet een activiteit die wijst op een persoon. Hij onderzoekt alle dingen, zelfs de diepten van God.
Ja, en hij is ook God. Dat halen wij vanuit vers 10 duidelijk. De Heilige Geest is een persoon, hij is ook God. En de mens vanuit zichzelf is niet in staat om die dingen te doen. Wij kunnen bepaalde dingen onderzoeken. Zelfs dat is met de hulp van God. Wij kunnen bepaalde aspecten van de diepten van God onderzoeken, maar zelfs dat is door zijn genade. Maar de Geest, hij doet het gewoon. En hij heeft ook geen hulp nodig voor. Hij doet het. Hij is God. De oorsprong van openbaring, de Heere God zelf. Hij is de bron van alle volmaaktheden. En Paulus illustreert dit met een vergelijking met de mens, interessant genoeg, in vers 11. En hij stelt een vraag, want wie van de mensen kent de dingen van de mens, dan de geest van de mens die in hem is? Logisch genoeg. Wat denkt u op dit ogenblik? Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ik zie uw gezichtsuitdrukking. Nou ja, sommige mensen ze kunnen heel gemakkelijk hun gedachten verbergen. Het uitdrukkingsgezicht, de blik, dat zegt niet alles. Maar u weet het. U weet het zelf over uzelf. Wat u denkt, de gedachten waarmee u bezig bent op dit ogenblik, ja. U kunt het weten en niemand anders in deze zaal. Het is mogelijk alleszins dat niemand anders in deze zaal dat zal weten, enkel u alleen. God weet het wel. Maar dat is weer wat Paulus wil zeggen. Nou ja, want wie van de mensen kent de dingen van de mens dan de geest van de mens die in hem is? Dan vergelijking met God. Zo kent ook niemand de dingen van God dan de geest van God. Zo is dat ook bij de Heere God. Hij zelf is de oorsprong van openbaring. En de versen die daarop volgen, vers 12 en vers 13 wil ik iets zeggen. Mijn tweede punt over de manier van openbaring. Ik lees die versen even voor. En wij apostelen, profeten, wij hebben niet ontvangen de geest van de wereld, maar de geest die uit God is, opdat we zouden weten de dingen die ons door God genadig geschonken zijn. Van die dingen spreken wij ook. Niet met woorden die de menselijke wijsheid ons leert, maar met woorden die de Heilige Geest ons leert om geestelijke dingen met geestelijke dingen te vergelijken. De manier van openbaring. Hoe openbaart de Heer zich? Wel, hij openbaart de waarheid door zijn geest en door zijn woord. Paulus begint toch met een negatief, hoe het niet gebeurt. Het gebeurt niet door de geest van deze wereld. Wij hebben niet ontvangen de geest van de wereld. Wat was het probleem bij de Corinthiërs? Ze hadden een verkeerde visie op de predikanten in hun midden. Apollos, Kefas, Paulus. Ze beoordeelden hen volgens een wereldse maatstaf. Nu, ik heb ook al verteld in de afgelopen weken dat de oude Grieken, ze hadden wel een interesse in de redenkunst. Daarmee bedoel ik een interesse in de uiterlijke dingen van spreken in het openbaar. Hoe een mens een boodschap kon overbrengen, zijn overtuigingskracht, zijn gesticulaties misschien, zijn manier van spreken. Hoe hij het bracht, dat was het belangrijkste voor hen. En zij beoordeelden
Paulus en Kefas, of Petrus, en Apollos op dezelfde basis. Paulus maakte duidelijk, dat is verkeerd, ik wil het niet doen. Als u even met mij terugkijkt naar vers 1 van ditzelfde hoofdstuk, 1 Korinthe 2. Paulus schrijft, ik broeders, toen ik bij u kwam, ben niet gekomen om u met voortreffelijkheid van woorden of van wijsheid het getuigenis van God te verkondigen. Paulus wilde gewoon een eenvoudige boodschap overbrengen. Christus de gekruisigde. Hij is voor de mens gestorven. Hij heeft de zonde der wereld op zich genomen. Hij heeft de dood overwonnen. Hij is opgestaan. Hij leeft. Hij roept mensen steeds tot zich. Een eenvoudige boodschap. Paulus wilde dat zo brengen. Het was de inhoud die telde voor Paulus. Niet de uiterlijkheden. De Corinthiërs waren verkeerd bezig. Nu wij in onze tijd, in de 21ste eeuw, ja, we staan natuurlijk altijd voor dezelfde verzoeking. Zijn soms mensen buiten de kerk die een beetje sympathie tegen ons willen tonen. En ze geven raad en ideeën en tips. Jullie zouden in de kerk, je zouden veel meer mensen aantrekken, ja, door dit of dat, een of andere voorstellen te doen. Diensten vullen met allerlei dingen, amusement en entertainment enzovoort enzovoort. Ik vrees echt. Er zijn gemeentes die langs die weg gegaan zijn in een poging te vergeefs uiteindelijk gewoon om mensen aan te trekken. Wat gebeurt dan? Volg de wegen van de wereld, krijg je de vrucht van de wereld. Je krijgt misschien tijdelijk, voor een korte tijd, wat interesse. Maar er is geen vrucht. Niets dat duurt. En het is niet naar de wil van God, het zal Gods zegen niet dragen. Laat ons op Gods woord bouwen en op niets anders. Niet door de geest van deze wereld dus. Maar de Heilige Geest openbaart deze dingen. Het is niet door de geest van de wereld, maar de geest die uit God is, de Heilige Geest. Opdat we zouden weten de dingen die ons door God genade geschonken zijn. Dat is ook gebaseerd op het woord van God. Ik wil even 2 teksten hier even voorlezen. Eén uit het Oude Testament, uit de profetie van Jesaja, hoofdstuk 40. En vers 13. Wie heeft de geest van de Heere gepeild en wie heeft hem als zijn raadsman onderwezen? Met andere woorden, wie weet het beter dan de geest van God? Niemand. Daarom, Corinthiërs, schreef Paulus, luister naar hem, luister naar zijn woord. De Heere heeft geen raadsman nodig. Hij is alwetend. Zijn wijsheid, dat staat boven alles, boven iedereen. Paulus zelf schreef zoiets aan het einde van Romeinen hoofdstuk 11. En in vers 34, ik wil dat even ook voorlezen. Over de verlossingsplan van God. En vooral de relatie tussen Joden en heidenen, of de plaats van Israël in zijn plan. En hij stelt een vraag: wie heeft de gedachten van de Heere gekend? Of wie is zijn raadsman geweest? Hij heeft geen raadsman nodig. Logisch enerzijds, als je alles weet en je hebt inzicht in alles, begin tot het einde, je bent nooit verrast. Ja, zo'n wezen heeft geen raad of hulp nodig. Het
feit dat hij kiest om mensen zoals u en mij te gebruiken, dat is puur door zijn genade. Het is niet uit noodzaak. Het is niet dat hij ons nodig heeft. Hij kiest daarvoor. De Heilige Geest openbaart deze dingen. En dat komt door het woord van God. De Geest en het woord, ze werken samen. Nu, er zijn teksten genoeg in het Oude en in het Nieuwe Testament die ik hier kon citeren. 2 Timotheus 3 vers 16. Elk schriftwoord is door God ingegeven, geïnspireerd door zijn geest. Letterlijk uitgeademd door zijn geest. Dat is wat daar staat in de grondtekst. 2 Timotheus 4 vers 2. Predik het woord gelegen of ongelegen. Enkel het woord bereikt tot in de diepte van de menselijke ziel. De Heer Jezus heeft voor zijn volgelingen gebeden. Johannes 17 vers 17. Heilig hen door de waarheid. Uw woord is de waarheid. De manier van openbaring door de geest, door het woord. Laat ons hem zoeken in zijn woord en in de kracht van zijn geest. Dan mijn laatste punt voor vanmorgen. De noodzaak van openbaring. We hebben de oorsprong van openbaring gehad in vers 10 en 11. De manier van openbaring, vers 12 en 13. De laatste 3 versen hier, vers 14 tot en met 16, de noodzaak van openbaring. Waarom is het noodzakelijk? Wel, ja, ik lees die versen even voor. Die woorden spreken voor zich. Maar de natuurlijke mens neemt de dingen van de geest van God niet aan. Dat heeft u misschien gemerkt in uw eigen ervaring. Proberen mensen te overtuigen over wie Jezus is. Of proberen uw persoonlijke bekering door te geven. Dat wordt niet zomaar aangenomen. Waarom? Ja, we hebben een uitleg hier. Onder andere, de natuurlijke mens neemt de dingen van de geest van God niet aan. Want ze zijn dwaasheid voor hem. Klinkt dat bekend misschien? Hij kan ze ook niet leren kennen, omdat ze geestelijk beoordeeld worden. De geestelijke mens beoordeelt wel alle dingen. Zelf echter wordt hij door niemand beoordeeld. Want wie heeft de gedachten van de Heere gekend, dat hij hem zal onderrichten? Maar wij hebben de gedachten van Christus. Nu, de natuurlijke mens is niet in staat om de openbaring te ontvangen. Dat hebben we al gelezen eigenlijk in vers 9 van dit hoofdstuk. Wat geen oog heeft gezien. Waarom? Ze zijn blind. Geen oor heeft gehoord. Waarom? Ze zijn doof, geestelijk. En in geen mensenhart is opgekomen. Waarom? Omdat mensen bezig zijn met andere dingen. Andere attracties, andere prioriteiten, enzovoort. Maar dat is wat God bereid heeft voor hen die hem liefhebben. Nu, ik zei, een beetje vroeger in deze boot, dat is een verwijzing naar Jesaja 64. Ik wil dat stukje daarvan even gaan voorlezen. Jesaja was iemand die in echt moeilijke tijden leefde. Hij had een lange bediening. Hij was heel trouw daarin. Hij deelde Gods woord met zijn volk en weinig mensen wilden luisteren. Weinig. Nu, je kunt wel voorstellen, hij zou ontmoedigd worden, heel gemakkelijk. Iets wat ik deelde met een aantal van de broeders een aantal avonden terug. Omgaan met ontmoedigingen vanuit Jesaja 6.
Die man had het lastig. Hij had een grote God en hij was trouw in zijn bediening. Maar zie hoe hij bidt in Jesaja 64. Allereerste woord. Och, Heere, och. Wat wil dat zeggen? Het is een uitdrukking van, o Heere. Kom beneden, alsjeblieft. Ik heb 30 en 40 jaren lang gepredikt en weinig vrucht gezien en ik raak nergens vooruit. Och. Excuses als u de Bijbel in gewone taal gebruikt. Het heeft zijn nut, maar het heeft de kracht totaal verwaterd van dat vers. Gewoon een stelling. Als God beneden komt, zal iedereen zijn macht zien. Ja. Ja, sorry. Als u de Bijbel in gewone taal gebruikt regelmatig, het heeft zijn nut. Dat ontken ik niet, maar de kracht is totaal uit. Jesaja zei dat niet zomaar in een gewone stem. O ja, Heere, wilt u alsjeblieft beneden komen en misschien zien wij wat? Nee, hij riep, och, dat u de hemel zou openscheuren, dat u zou neerdalen, dat de bergen voor uw aangezicht zouden wegsmelten, zoals vuur kreupelhout aansteekt en vuur het water laat opborrelen. Om uw naam aan uw tegenstanders bekend te maken. Laat zo de heidenvolken voor uw aangezicht schitteren. Dat is een gebed. Ja, van een ziel die weet hoe groot God is. En die weet ook iets van zijn eigen zwakheid. Heere, ik sta machteloos, ik kan niet. Wilt u beneden komen? En wij hebben allemaal een stukje daarvan ook geproefd. Vast en zeker. Wij proberen over de Heer te vertellen. Wij proberen door woord en daad en door onze houding en gezindheid de Heer uit te stralen, te delen. Uitstralen, sorry. En mensen zijn totaal onverschillig. En we zien de verklaring voor, ja, 1 Korinthe 2, het is duidelijk, de natuurlijke mens die neemt de dingen van de geest. God moet het doen, God moet doorbreken. En het is belangrijk dat wij ook onze frustraties bij de Heere brengen, onze ontmoediging zoals Jesaja dat deed. Ik lees het even verder. Toen u ontzagwekkende dingen deed die wij niet verwachten, daalde u neer. Voor uw aangezicht smolten de bergen weg. Ja, van oude tijden af heeft men het niet gehoord. Men heeft het niet te oren genomen en geen oog heeft het gezien, behalve u, o God. Wat hij doen zal, voor wie op hem wacht. Paulus maakt verwijzing naar die tekst. Bidden voor onze ongelovige vrienden en familieleden, werkcollega's, buren, noem maar op. Waar begint het? Op de knieën gaan. Misschien letterlijk, maar zeker in dat besef, we kunnen niemand bekeren, Heer. We kunnen getuigen, we kunnen bidden, wij kunnen vragen beantwoorden die mensen stellen soms, maar Heer, het is uw werk. Heer, wilt u beneden komen? Wilt u uw hand de ziel van die persoon stellen en die tot u trekken? Laat ons bidden op die wijze en smeken dat de Heer genadig zou zijn en wat anders kunnen wij doen als we niemand kunnen bekeren. Laat ons tot de Heere God bidden.
dat hij naar beneden zal komen. Dat hij nog een massa zondaren zal redden. Ook in ons midden, hier in de Panne en omgeving. En toegevoegd worden aan onze gemeente. Laat ons de Heere danken voor zijn genade. We zouden niets over hem kunnen weten, als hij het niet geopenbaard had. Maar dat heeft hij gedaan. Vader, Zoon en Heilige Geest, hij komt beneden. De Heere Jezus is naar beneden gekomen op de aarde om zondaren te redden. De Heilige Geest werd van boven uitgestoord op de Pinksterdag. Dat is de boodschap, dat God beneden komt. Het gaat niet om de mens die naar boven moet klimmen naar de hemel. God komt beneden. En hij moet het doen, mensen aan te raken. Wel, laat ons hem loven en danken voor zijn genade dat hij het doet. Dat wij hem kennen. Ik spreek tot gelovigen. Is er iemand in ons midden? Steeds een vreemde tegenover deze God, tegenover zijn genade. Geef ik u de oproep oprecht van dat ik vraag de Heere Jezus om uw zonden te vergeven. Vraag hem om u klaar te maken voor de eeuwigheid. Vraag hem om in uw leven te komen. Voor diegenen van ons die hem kennen. Laat ons verder naar hem zoeken. Naar hem pleiten. Tot hem bidden. Zoals Jesaja en anderen gebeden heeft. In erkenning van zijn macht en onze eigen zwakheid. Amen. Laat ons bidden. Heere, wij prijzen uw naam voor wie u bent. De Heere God, de Almachtige, de Eeuwige, de Soevereine, die de loop van deze wereld bepaalt. Wij danken u voor uw genade, dat u uzelf ooit geopenbaard heeft, door de geschiedenis heen. Heere Jezus, voor uw bereidwilligheid om op de aarde te komen, om voor zondaren zoals ons te sterven, danken wij u. Dank u omdat u uw Heilige Geest uitgestoord heeft. O Heere, help ons om naar uw aangezicht te zoeken in elk aspect van ons leven. In onze wandel met u, in ons gezinsleven, in onze relaties met anderen, op ons werk, in onze vrije tijd. Heere, dat wij iets van u mogen uitstralen, dat u onze getuigenis zegent. Raak zondaren aan, o Heere, trek die tot uzelf, tot een levende geloof in de Heere Jezus en het verlangen om u te dienen. Heere, wij vragen al deze dingen met een oprecht hart en in uw dierbare eeuwige naam en uit genade. Amen.